Kijk eens wie er is. En jij bent ook mooi. Nee? Echt stuk voor stuk, dankjewel daarvoor. Dit is ons kunstwerk geworden. Ja, ik maak best wel vaak dingetjes mee die een beetje paranormaal zijn. Goedemorgen, welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag donderdag en het is heel mistig, zoals jullie achter me zien. Het is super vroeg, het is 7:30. En ik loop mijn auto te zoeken, die ik weer niet kan vinden. Wij hebben altijd een hele irritante straat waar we nooit kunnen parkeren. Dus wij parkeren altijd ergens in een andere wijk. Dus die ben ik even aan het zoeken. Maar ik ga vandaag op cursus. Ik ben, zoals jullie weten, ben ik altijd op zoek naar de nieuwste technieken, nieuwste dingen, nieuwste ingrediënten. En ik heb daar een beetje een buddy in gevonden. Sarah van Dermakliniek. Misschien kennen jullie haar wel, want ze vlogt ook. Ik ga met haar dus op cursus, omdat we een heel interessant merk hebben gevonden. Waar we echt heel... We werken er al gedeeltelijk mee. Maar we merken dat er heel veel ingrediënten zijn die nieuw zijn bij hun. Waar we heel erg geïnteresseerd in zijn. Dus ik neem jullie daarmee naartoe. Doei! Doei! Zo, ik ben aangekomen bij het Van der Valk Hotel in Utrecht. Ik baal wel een beetje, want normaal doe ik dit soort dingen altijd met mijn moeder. En mijn moeder die is nu op vakantie in Egypte. Maar die is vanuit daar echt... allerlei dingen. Weet je wat zo grappig is? Tijdens onze vakanties, dat zal ik jullie even vertellen. Tijdens onze vakanties krijgen wij altijd hele inspiratieaanvallen. Dus mijn moeder die is nu op vakantie en die stuurt echt alleen maar inspiratiedingen. Maar ja, normaal ga ik naar dit soort dingen altijd met mijn moeder. En nu ben ik alleen. En dat is natuurlijk helemaal niet erg, want Sarah is er ook. Maar ik vind het wel jammer dat we dan dat niet als ons koppeltje dat nu gaan doen. Maar goed, komt wel goed. Ik ga lekker naar binnen. Kijk eens wie er is! Hallo! Sarah van Dermakliniek. Nou, met Sarah en dus nog andere artsen en huidspecialisten zijn we dus al maanden, denk ik nu, hè? Ja, bijna een half jaar. Nee, bijna een half jaar bezig geweest om onderzoek te doen. We staan trouwens heel zo, omdat Sarah eigenlijk kijkt heel klein. Nou, en ik sta op mijn tenen. Oh, en ik ga naar beneden. Maar ze heeft wel hakken aan, hoor. Ja, ik speel gewoon helemaal vals. Dat was super interessant, hè? Ja, zeker wel. We hebben echt heel veel geleerd. Ja. En we zijn nog wel even bezig. Ja, we zijn er nog niet helemaal uit. Nee. Ik denk dat we binnenkort even samen gaan zitten. Gaan we alles uitwerken. En dan nemen jullie uiteraard ook mee. Good morning! Het is de volgende dag. En het is vandaag donderdag. Ja, het is vandaag donderdag. En ik heb er alweer een hele ochtend op zitten thuis. Want, ik moest nog een skinvideo opnemen. Dus dat heb ik gedaan. Ik heb Kirim naar school gebracht. Amir even naar de oppas gebracht. Die komt normaal hier. Maar ik dacht, weet je, ik breng Amir even naar de oppas. Dan kan ik hier de skinvideo opnemen. Als je die nog niet gezien hebt, klik dan even hier. Gaat over voeding. Echt super interessant. Low budget advies dus om van je huidproblemen af te komen. En ik ga nu richting werk. Ik ga de hele dag met Milton zitten om de nieuwe website af te krijgen. Het gaat vandaag nog niet lukken hoor, maar... we zijn er bijna en ik ga jullie laten zien hoe het aan het worden is. Zo, we zijn weer bij mijn tweede huisje hoor. Oh. Hey Kel, goedemorgen. Kel, heb jij wel eens dat je door voeding pukkeltjes krijgt? Ja. Ja? Heb ik een tijdje gehad met kwarken en zo. Met kwarken, zo. Oké, dankjewel. Was even benieuwd. Ik heb natuurlijk jullie alles uitgelegd over voeding, hè, in de video die jullie net zagen. Maar ik ben gewoon heel benieuwd hoe de meiden hier, weet je wel, waar ze last van hebben. Dus we gaan het even vragen. Max, vertel. Heb jij ook wel eens last van voeding? En krijg je daar dan pukkeltjes van? Ja, als ik varkensvlees eet, dan gaat mijn hele rug zit dan helemaal onder de acne. Je rug? Alleen mijn rug. Echt? Niet je gezicht? Nee, echt alleen mijn rug. En jij, Roos? Ja, bij mij is het ook van het varkensvlees meteen op mijn gezicht. Ja. Ontstekingen, grote ontstekingen.
Echt meteen de dag erna. Ja, dus zo heftig. Eigenlijk vanaf mijn 16e, 17e ben ik daar al mee gestopt. Ja. Omdat ik daar heel erg op reageerde. En nu heb je nog wel eens dat je spekjes of zo door een salade. Ja. En dan heb ik het zelfs al. Echt? Dus ik weet het echt eigenlijk helemaal niet meer. Nee. En ook van kaas, maar echt van die chemische supermarktkaas. Ja. Dus niet van de kaasboeren, maar echt die supermarktkaas uit die verpakkingen. Dan reageer ik ook heel snel. En te veel zuivel. Dus als ik echt 's ochtends mijn yoghurtje heb en dan 's middags misschien nog een keer. Ja. Dus iedere dag yoghurt zit er dus gewoon niet in bij jou? Nee, zit er niet in. Nee. En bij jou, Quinn? Ik heb het van suiker. En als ik chocola eet, de volgende dag zit ik gewoon helemaal onder. Ja. Dus ik moet echt van de chocola afkikken, dan kan ik het niet. Nee. En jij was ook degene die die verkeerde pil had, hè? Ja, daar kreeg ik ook van. En ik ben er dus nu voor de vierde maand... Ben ik nu aan het slikken? Ja. Ja, gewoon top. Super. Echt, helemaal naast mijn mond. Dus de echte Microginon, die slik je nu? Ja, die slik en niet die neppe variant, want daar kreeg je dus acne van rondom je mond. Ja. Echt leuk om ze weten. Ja. Top. Nou, dank jullie wel, meiden. Roos wil nog wat vertellen. Ja, vergeet het even. Ja, ik heb echt altijd een hele mooie, goede huid gehad. Alleen, ik heb op een gegeven moment een Mirena-spiraal genomen. Ja. En de eerste vier, of ja, vijf jaar mag die erin zitten, maar ik deed dan na 4 jaar vervangen. Ja. En de eerste 4 had ik totaal geen last. En bij de tweede die ik liet zetten, kreeg ik eigenlijk binnen een paar maanden last van enorme acne tarda, is dat? Van die hormonale acne op mijn kin. Enorme onderhuidse ontstekingen die wel 2 tot 3 weken bleven zitten. Nou, dat is voor iemand die in het vak zit echt, echt ernstig. Ja, dus spiraal eruit gehaald en het was binnen een maand was het gewoon volledig weer weg en had ik mijn eigen huid terug. Bijzonder, hè? Ja. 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 Fijn. Wat doe je nu eigenlijk? Als je dat wil vertellen. Ik ben nu volledig hormoonvrij. Puur omdat ik dus zo enorm daarop reageer. Ja. En mijn huid al heel erg gevoelig is voor slaaptekort en stress. Ja. En als ik dus hormonen slik. Ja. Want ik ben toen na het uithalen van die Mirena spiraal overgegaan op de pil. Ja. Maar toen bleef ik last houden. Wel veel minder. Maar nog steeds. En nu is het eigenlijk volledig rustig. Doordat ik gestopt ben met hormonen. Top. Ja. Ja, nou ik ga jullie binnenkort alles vertellen over, een beetje raar licht hier. Ik ga jullie binnenkort alles vertellen over hormonen, want ik ben ook sinds nu bijna een halfjaartje hormoonvrij. En dat bevalt me echt heel goed en ik ga jullie laten weten wat ik er nu aan doe. Back home. Ik ben echt heel moe. Nee. Ben jij ook heel moe? Nee. Nee, jullie zijn nooit moe. Mama, maar dit was... Eenmaal was muziek. Nou, echt waar? Ja, echt. Het was een lange dag, jongens. Ik heb de hele dag in kantoor gezeten. Nee. Mama! Ja! Ik ben zo dan. Maar ik was dus de hele dag in kantoor met Milton. Om de website dus helemaal te gaan vullen. Heel veel werk. Daarna heb ik nog een afspraak gehad met Timo. Timo die gaat een film maken. Een soort clip van de praktijk. Het wordt echt heel gaaf. Ga ik jullie binnenkort ook laten zien. Goedemorgen, het is een nieuwe dag. En wij hebben Kirin net naar school gebracht. En wij zitten lekker te chillen, Amir. Ja. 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 Wat zijn we aan het kijken? Die. Nee, daar. Die. Kasper en Emma. Nee, die. Kijk hoe schattig nou, kijk. Nou? Gaat het goed? Ja. Ja? En heb je wortels geteld vandaag? Ja. Hoeveel? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. We zijn dus onderweg naar de putspeelzaal. Deze kant. Woe. Ga je lekker spelen? Nee. Nee. Hij zegt altijd nee en ik heb geen zin en ik wil niet. En als hij daar is en dan haal ik hem op en zegt hij altijd, ik vond het zo leuk. Ben je naar de kapper geweest? Ja? Kijk ik erin? Kijk in jouw kapsel? Wauw. Wat mooi. En jij bent ook mooi. Nee. Nee? Nee. Oh. Moeten we je haren er weer aan plakken dan? Zo, wij hebben een lazy ochtend gehad en ik moet eigenlijk naar de stad, want ik moet heel veel wat dingen halen. De kindjes staan zo van, sst,
Dus ook de eerste keer dat ze dat doen. Maar Kiri wilde niet naar de stad. Dus toen zei ik van, wat wil je dan? We wilden naar Piratenshow. Nou, dat is er niet. Dus toen dacht ik, weet je, als we toch in Zaandam zijn, kunnen we misschien kijken of we iets kunnen doen. Mama, we gaan toch naar Sinterklaasshow. Ja, en Sinterklaasfilm super vroeg. Draait al in Wisco. Ja, maar dus we dachten, dan gaan we dat wel even doen. Sinterklaasshow is wel ver. Nee, is niet ver, schat. Is in Zaandam. Is hier. Ja. En we zijn ondertussen de kindjes even lekker aan het aankleden. En ik wil jullie nog wat laten zien. Want gisteren stond Julia in ene voor de deur bij de praktijk. Super lief. 2 uur gereden. Helemaal om deze luxe doos te brengen. Het is van het merk Busy Bee. Misschien ken je het wel. Het is namelijk heel erg in opkomst. De eigenaresse Julia is echt een jonge vrouw. Heeft 4 kinderen. Echt petje af. En die is dus keihard aan het werken om dit merk Busy Bee groot te maken. Busy Bee is eigenlijk, heeft zij ontwikkeld. Het zijn zoetigheden. Je kan het ook wel bonbonnetjes noemen. Maar eigenlijk moet daar een hele aparte naam aan gehangen worden. Want het zijn hele bijzondere zoetigheden met ook hele bijzondere smaken. En dat maakt ze dus allemaal zelf. Echt heel bijzonder. En ze ontwikkelt dus ook die smaken zelf. En zo lief. Ze is gisteren dus langsgekomen en heeft ze deze mooie luxe doos achtergelaten. Het is de herfstdoos. Dus ik ben heel benieuwd hoe die er van binnen uitziet. Vaak bestel ik bij Julia als bijvoorbeeld personeel een nieuw contract krijgt of verlengd worden of omdat ze door een proeftijd heen zijn. Maar ook als ik bijvoorbeeld bijzonder ergens op visite ga, dan bestel ik altijd dit. Omdat het toch iets anders is als het standaard chocoladedoosje of chocoladebonbons waar je dan mee aankomt. En nou ja, dat ga ik jullie dus nu laten zien. Laten we hem snel openmaken. Goed om voor jullie te weten is dat dit wel echt een customized box is die ze voor mij gemaakt heeft. Die kan je dus ook wel customizen, maar de standaard boxen die zien er dus anders uit. Dus dan weten jullie dat. Maar je kan dus voor elke gelegenheid die je wil, dus een baby shower, een kindje die geboren wordt, iemand die gaat verloven, iemand die gaat trouwen. Nou, noem maar op, kan je dus samen met Julia die hele box customizen. Dus dan weet je dat. Dan wijkt het wel af van de standaard prijzen. Maar dat wil ik wel even gezegd hebben. Want anders denkt iedereen dat het er altijd zo uitziet. Maar dit zijn wel gecustomized boxen. Ik ga even de smaken uitleggen. De eerste 2 rijtjes, dat is cocoa cream met een vleugje sinaasappel. En dan als 2e rijtje, dan heb je dadels gevuld met pure chocolade en cream, met een vleugje sinaasappel, cream en geroosterde amandelschijfjes. En de 3e, dat zijn balletjes gemaakt van hazelnoot met topping en pure chocolade. Die en die, die komen natuurlijk hetzelfde als uit deze box. En dan heb je deze met dadelvulling, met een laagje melkchocolade en een topping van geroosterde pistache. En dan heb je de 3e rij, dat is deze. Dat is de cocoa cream dadels, gedopen in een smeuïge chocoladecream met ook topping als pistachenootjes. Echt lekker, hè? Het ziet er zo goed uit. Dat wordt smullen vanavond. Ze heeft ons verwend met 2 doosjes natuurlijk, maar dat is eigenlijk even te veel voor mij en Ummer alleen. Maar we gaan toevallig vanavond ergens op visite. Dus ik ga dit rijtje, oh, even kijken of jullie het kunnen zien. Dit rijtje eventjes een beetje omdraaien met iets van hier. Zodat ik die ook lekker voor vanavond heb. En dan gaan we smullen. En dan ga ik er eentje dus meenemen op visite. En eentje houden we voor thuis. Als je dus bij Julia wil bestellen, ik zal de gegevens van Julia eventjes hieronder in de beschrijving zetten. En binnenkort heb ik trouwens een hele leuke winactie met haar gepland. Dus dan kan je zo'n gecustomized doos voor jezelf winnen. Dus hou mijn Instagram in de gaten en ik vertel het natuurlijk uiteraard in de vlog. Ik ga de kindjes boven halen en dan gaan we even lekker ontbijten. Oh my gosh, ik zit hier dus op de bank, gewoon in mijn eentje, want Ummer is niet thuis. En ik hoor dus in ene dit geluid uit de keuken komen. Dood
eng. En het is dus dit dingetje van klei wat in ene gewoon geluid maakt. En dan ben ik dus net gewoon een enge serie aan het kijken met Ummer sinds gisteren. Heel House, nog wat. Nou, een bekende serie op Netflix. En dan ben je dus alleen thuis. En dan begint de ding en hij stopt ook niet meer. Ik heb de batterijen eruit gehaald en nu pas is hij gestopt. Ik zie dat hij wel wat vochtig is, dus misschien komt het daardoor. Oh, doodeng dit soort dingen. Hebben jullie dat ook wel eens? Ik vraag het me af. Weet je, ik maak best wel vaak dingetjes mee die een beetje paranormaal zijn. En ik heb het er nooit over gehad, maar ik heb een beetje een soort van zesde zintuig. Ik heb heel vaak dat ik dingen voel, dingen zie. Misschien een beetje awkward, want ik denk niet dat heel veel mensen dat hebben. Maar ik heb dat dus. Mijn gordijntje is zeg maar niet helemaal dicht. Dus ik kan... want het overkomt me. Ik sta er echt zeker niet voor open. Maar ik zie heel vaak dingen wel eens in mijn ooghoeken gebeuren. Of dan voel ik iets. Ik ben ooit een keer eerder naar een imam toe geweest. Omdat ik niet wist waar ik anders heen moet. Omdat toen Kerim net geboren was. Toen liep ik op zolder. En toen ging ik van de zoldertrap af. En toen greep iets in mijn nek me. En toen liet ik dus bijna Kerim van de trap vallen. En toen ben ik naar een imam geweest. En die vertelde me inderdaad dat mijn gordijntje niet helemaal dicht zit. En ja, ik vind het, weet je, dit soort dingen vind ik dan enger dan bijvoorbeeld dat ik dan iets in mijn ooghoek zie. Omdat ik dan niet zie wat het is, maar dit dan in ene zo lawaai begint te maken. En dat ik dan echt denk van, wat is dit, weet je wel. En dan vooral als je zo'n serie kijkt, moet ik ook eigenlijk helemaal niet kijken. Ik hou wel een beetje van enge dingen, maar als dan dit gebeurt als je alleen bent. Weet je wat ik trouwens ook heb? Dat ik... als ik iemand voor me heb, weet ik precies met welke persoonlijkheid ik te maken heb. Of precies met wat voor persoon ik te maken heb. Dat is ook iets wat ik gewoon heel sterk aanvoel. En meestal voel ik situaties ook aankomen. Dus dat ik... heel raar is dit als ik dit zeg, maar ik weet soms wat er gaat gebeuren. Oké, genoeg over mijn freaky, rare dingetjes. Maar ik ben een beetje paranormaal begaafd of zo, als je het zo moet noemen. Weet jullie dat ook weer van me? Wat gaan wij doen? Koekjes maken. Koekjes maken. Healthy koekjes maken. Ja. Gaan we stap voor stap uitleggen wat we gaan doen, mensen? Ja, mensen. Ja, mensen. Wat heb je nodig? Amandelmeel, 180 gram. Ik heb deze kruiden. Even kijken, dit is de koek en speculaas. Dan heb ik nog een cookie kruiden van Master of Mr. Flavor. Kijk, cinnamon cookie. Honing gaat erin. Alles een beetje op gevoel. Vanille aroma. Kokosolie. En daar doe je echt 3 flinke eetlepels van. En omdat ik ze nu echt voor de kindjes maak, doe ik 2 zakjes vanillesuiker erin. Normaal dus eigenlijk niet. Dus dan is dit het. En we hebben chocolade helemaal klein gestampt. En dat gebruik ik altijd van dit merk. 85%. Zodat het echt pure chocola is zonder echt allerlei gekke toevoegingen. En die gaan er dan doorheen. Het deeg ziet er nu zo uit. Zorg dat dit goed afgekoeld is voordat je de chocola toevoegt. Anders worden het bruine koekjes, want dan smelt de chocola. Dus we moeten nog heel even wachten tot het een beetje afgekoeld is. Even voor wat je doet. Je smelt de kokosolie. Daar doe je de honing bij. Daar doe je de vanillearoma bij. Daar doe je de kruiden bij. En daar doe je de vanillesuiker bij. Als dat gesmolten is, doe je dat dus bij je amandelmeel. Dan ziet hij er dus zo uit. Dan laat je dit dus helemaal even afkoelen. Dan gaat de chocolade bij. En dan kan het feest beginnen. Nou, dit is ons kunstwerk geworden. Rondjes, hartjes, beertjes, helikopter, vlinders. Zo, ik doe ze op hete luchtstand. En op 100, ja, wat zal het zijn, een beetje 175 graden. En dan laat ik ze ongeveer voor 20 tot 25 minuutjes in de oven.
Zo, ik ben even naar boven gegaan om de vlog af te sluiten. Even in alle rust met jullie kletsen. Allereerst wil ik zeggen dat echt alle reacties van vorige week op de vlog over het pesten van Kerim. Het heeft echt, nou, mijn hart sneller doen kloppen. Ik vind het zo bijzonder dat zoveel mensen meeleven en zulke lieve berichten achterlaten. Echt stuk voor stuk. Dankjewel daarvoor. Het heeft me echt goed gedaan. Ook om te horen dat ik niet de enige ben met een kind die zoiets overkomt. Want toch ga je ergens aan jezelf twijfelen van hè, weet je wel, is dit normaal? Gebeurt dit? Tuurlijk, je weet van pesten, maar gebeurt het in groep 1, weet je wel? En nou goed, deze week was het herfstvakantie voor Kerim. Dus even gewoon geen ellende, geen stress en nou ja, we hebben hem gewoon verwend en het gaat goed met hem. Dus dat voorop, het gaat sowieso goed met hem. Hè, ik had al verteld in de vlog dat het beter ging. En ik hoop echt met heel mijn hart dat na de vakantie het alleen nog maar beter gaat. Dus dat heel even kort daarover. Ik heb nog geen tijd gehad om iedereen persoonlijk te bedanken daarvoor. Maar via deze weg alvast dankjewel. Jullie hebben vast gemerkt dat afgelopen woensdag er geen skin video was. Ik heb mega, mega, mega veel deadlines. En dat zien jullie volgende week zondag in de vlog waar dat over gaat. Dus sorry daarvoor, maar volgende week woensdag gewoon weer een skin video. En ik wil jullie even heel kort bijpraten over het feit dat ik gestopt ben met hormonen. Want ik gebruikte de Nuva-ring. En ik had al de hele tijd het idee dat ik daar niet zo lekker op ging. Nou, ik ga daar niet heel veel in detail. Want ik wil daar een aparte video over maken. Anders duurt deze video ook te lang. Maar ik ben dus nu denk ik dik 2 maanden gestopt ermee. En ik gebruik nu dit kastje. En ik ga daar binnenkort meer over vertellen. Super fijn. Ik voel me veel beter. Ik voel me relaxter ergens. Ondanks dat ik het druk heb. Maar ik heb niet dat opgejaagde gevoel, zeg maar, van binnen. Ik heb dus bijna geen hoofdpijn meer, jongens. Echt gewoon. Ik zeg net tegen Ummer. Ik zeg, in deze 2 maanden heb ik maar 1 keer een ibuprofen hoeven nemen. Terwijl ik echt, nou ja, hoe noem je dat? Hoe noem je die dingen ook alweer? Nou ja, echt van die ritsjes, weet je wel. Van die dingen, rijen, pillen gewoon, at. Gewoon echt helemaal met stresslevel wat ik heb. Met werk en dat soort dingen allemaal. Had ik echt gewoon, nou zeker 5 keer per week hoofdpijn. Ik ben altijd onderzocht. Ze konden nooit vinden wat het was. Mijn hoofd is zelfs, toen ik klein was, door zo'n cabine gegaan. Maar nu merkte ik dus, nu ik ouder werd, dat dat dus waarschijnlijk echt met de hormonen te maken heeft. Want het is echt heel bijzonder. Ik heb het gewoon niet meer. Mijn spieren verkrampen niet meer. En nog veel meer. Dus ik ga daar binnenkort veel meer over vertellen. Ook wat hormonen gerelateerd aan je huid doen. Dus daar ga ik een aparte video over maken. Voor nu hoop ik dat jullie het leuk vonden. Nogmaals, wat een liefde. Echt, ik hou onwijs veel van jullie. Gewoon de lieve mensen die mij gewoon door dik en dun steunen. Ik praat tegen zo'n camera aan, maar ik heb echt het gevoel alsof ik gewoon bij jullie in de huiskamer zit en gewoon, ja, met jullie praat en communiceren. En dat vind ik echt leuk. Dus ik zie jullie woensdag weer voor een huidvideo. En volgende week ook een hele leuke vlog over hoe ik mijn leven plan. Dus dat ga ik jullie allemaal uitleggen. Tot woensdag en anders tot zondag. Bye bye!